René, op jacht naar de zomerhit van 2015 hè? Ja, doen we alle grootste beste voor om dat te realiseren. Druk geweest met de opname van de single en de clip. En nou, afwachten maar wat er gaat gebeuren. Ja, hij gaat, het is vandaag zondag 14 juni. En hij gaat, morgen knalt hij eruit. En we hebben hem opgenomen in, waar ik vroeger heel veel gekomen ben, in Heino. Dat is een plaatsje tussen onder de rook van Zwolle. En we hebben hele mooie plekjes genomen om de clip te schieten. Ontdek je plekje. En ja, gewoon de mensen die ik vroeger veel mee omgegaan ben. En die hebben erin meegedaan. En toppie. Wat voor liedje is het en hoe ben je erbij terechtgekomen? Ja, ik hoorde hem eigenlijk van mijn geluidsman. Lekkere Leo Lucassen. Het is een beetje een Aziatisch nummer. En met tropische sfeer, tropische klanken. En daar hebben we een Nederlandse tekst op gemaakt. En ja, het is om te dansen en om te loungen en om te borrelen en om te barbecuen. Hoe schat je je kansen in als kanshebber voor de zomerhit van dit jaar? Nou, ik denk wel dat het de goede kant op gaat. Daar ziet het wel uit.